Koning Willem-Alexander, koningin Máxima en prinses Amalia bezoeken vanochtend Landhuis Knip. Dat is op de voormalige plantage waar Tula in 1795 een slavenopstand startte. De koninklijke familie bekijkt een voorstelling over de opstand en ze spreken met nazaten van tot slaafgemaakten. Aansluitend brengt de koninklijke familie een bezoek aan Hoffimango. Dat is een voormalige suikerplantage en nu een natuurpark. 'S Middags is er aandacht voor de beschermde zeegebieden en het behoud van de schildpaddenpopulatie. De koning, de koningin en de prinses hebben gisteren een bezoek gebracht aan Punda, Otrabanda en Scharlo. En dat ging niet onopgemerkt voorbij. Er was veel aandacht voor het bezoek van de koninklijke familie. Veel mensen waren uitgelopen om de drie daadwerkelijk te zien. Het was een geslaagd programma en ook heel divers programma waarbij verschillende zaken aan de orde kwamen, maar waarbij vooral heel veel werd gezwaaid naar het aanwezige publiek. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar meia hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você come a bo. Voor veel werknemers van aannemersbedrijven van de raffinaderij is de wijze waarop momenteel wordt onderhandeld over de voortgang van de raffinaderij erg frustrerend. Er wordt gesproken over valse papieren en ook is er naar het Openbaar Ministerie gestapt. Volgens Hensley Harms, voormalig vakbondsman en degene die opkomt voor de belangen van de werknemers van de aannemersbedrijven, moet er gerechtigheid komen en is het belangrijk dat er daadwerkelijk wordt gewerkt aan het opengaan van de raffinaderij. In hoger beroep heeft de rechtbank gisteren de straf verhoogd tegen Igmand Pajo Winster. Winster werd eerder veroordeeld tot 15 jaar gevangenisstraf vanwege de moord op Nigel Richards op 19 maart 2021 in de Batavierenwijk. Richards is 21 jaar oud geworden. Volgens het Openbaar Ministerie was 15 jaar te weinig en zij gingen in hoger beroep. In hoger beroep is de rechter meegegaan met het Openbaar Ministerie en nu is de straf uitgekomen op 18 jaar voor Igmand Winster. Volgende week gaat de partij MAN bekendmaken wie de nieuwe leider wordt van de partij. In augustus vorig jaar kondigde Steven Martina aan dat hij opstapt als leider van de partij. Martina zit samen met Giselle McWilliam in het parlement voor de partij MAN. En volgens de Extra vandaag lijkt alles erop dat Giselle McWilliam de nieuwe leider wordt van de Blauwe Partij. Makelaars, notarissen, advocaten en bijvoorbeeld ook dealers van auto's en boten zijn verplicht om informatie te geven over hun klanten. Als advocaten, makelaars en notarissen zich daar niet aan houden, kunnen er boetes worden uitgedeeld tot 100.000 gulden. Dat maakt de Extra vandaag bekend op basis van nieuwe wetgeving hierover. In een open brief aan koning Willem-Alexander doen oud-militairen een verzoek om de kazernes in Souvissant en Pereira te vernoemen naar Manuel Piar en Louis Brion. In de brief worden Piar en Brion als twee legitieme zonen van het Curaçaose volk omschreven. Het verzoek is afkomstig van Banhuntu, een stichting die de belangen behartigt van de Curaçaose militairen, de Fundación General en Jefe Manuel Piar en de Fundación Almirante Louis Brion. Ja, wat hebben we eigenlijk vanmiddag gezien? We zagen koning Willem-Alexander met een zware hamer en daarna toonde hij trots een nieuw muntstuk. Wat hebben we precies gezien? Nou, wat eigenlijk vanmiddag is gebeurd is de eerste slag van een herdenkingsmunt. Er worden 2 herdenkingsmunten per jaar uitgegeven door de Koninklijke Nederlandse Munt. In opdracht van het ministerie van Financiën. En dit keer was het onderwerp van de munt Willemstad, die sinds 1997 onderdeel is van UNESCO Werelderfgoed. Ja.
En ter ere daarvan werd dus een munt geslagen. En omdat koning Willem-Alexander ook op de munt is afgebeeld. En omdat hij ook in zijn reis kwam het net goed uit dat hij op dat moment de munt zou slaan. Dus toen mocht hij degene zijn die de eerste munt heeft geslagen vandaag. En wat kun je van het ontwerp zeggen? Want het ziet er mooi uit. Je ziet een beeld van Willemstad, hè? Van UNESCO. En je ziet de koning. Wat kun je over het ontwerp zeggen? Dat die is ontworpen door Cleo de Brabander, die ook aanwezig was bij de muntslag. En die heeft een hele mooie speech gehouden over inspiratie die ze heeft opgedaan voor het ontwerp van de munt. En ze vond het heel belangrijk dat een aantal bekende monumenten ook op de munt kwamen te staan, die ook te zien zijn. En dus ook de wijken die onderdeel zijn van het UNESCO Werelderfgoed. Ja. En ook natuurlijk de bekende brug erop, dat het echt een belangrijk herkenningspunt is. En ook op de achtergrond aan de andere kant Willem-Alexander staat hij afgebeeld. En op de achtergrond ook de Koningin Julianabrug. Dus dat zijn eigenlijk twee bruggen, als het ware een verbintenis zeg maar, tussen de verschillende wijken ook. Ja. Koning Willem-Alexander, koningin Maxima en prinses Amalia hier bij de Chichi. Hoe was het? Geweldig, een blessing. Ja, was het een droom die uitkomt? Ik heb daar niet voor gedroomd, maar ik denk het is ook niet aan mij geweest om daarvoor te dromen. Zo'n dingen die komen op je af voor een reden. En dat is gewoon besloten en we received it with open arms. Het is wel een speciale moment. Goed zo. Er was van tevoren commotie over ontstaan. Heb je daar iets nog van gemerkt nu tijdens deze bijeenkomst? Ik ben altijd mezelf. En ik hou mezelf ook aan het protocol. En ik vind dat is het belangrijkste voor de eer van het koninklijke familie ook. En natuurlijk is de Chichi dan ook daarvoor voor een healthy conversation. Voor healthy conversation is always good. Conversation is goed. Kijk, we werken met zoveel mensen van het eiland. Mag niet vergeten. Ik heb meer over die 15 jaar die we nu dit jaar anniversary hebben. Ik heb meer dan 400 mensen opgeleid. 305, 380. Er zijn zoveel mensen die worden plezier en blij van onze beeld. We staan in de toerisme sector hard en sterk. Wij zijn DMO-member. We zitten in de charter. We staan voor toerisme mensen. En dat is een groot feest vandaag. Sorry. Nou, ik begrijp dat je emotioneel was. En nu is het goed gegaan. Ze waren hier. Ze hebben het niet geschilderd, maar ze hebben het wel bekeken. Ja, kijk, het is een crowdfunding, Chichi. En die is op 15 locaties de laatste jaren ongebaseerd. En natuurlijk is dat zo, wie weet hoe ze uitlopen. Jullie moeten met hun meelopen. Je weet precies over de timeframe. En daar is natuurlijk ook over gesproken. En het meest belangrijke is, wij hadden nu 8 minuten. In 8 minuten, laat me eerlijk zeggen, krijg je een schilderwerk ook niet voor elkaar. En de crowdfunding was al lang afgesloten. Het is natuurlijk een beetje veel wat ook gepraat wordt en doorheen gesteld wordt. At the end of the day, we staan hier vandaag en dat met veel pride and with God's will, we continue for another couple of years. Va bien. Dankie, masha dankie. We zijn hier in Punda. Dadelijk komt de koning en de koningin hier zo. U zit al klaar. Zit u echt klaar voor de koning en koningin? Nee, niet direct, maar toevallig. Ja. Toevallig? Ja. Maar u kijkt er wel naar uit om ze te zien? Zeker weten. Dat nemen we mee hier, hè? We zijn hier lekker voor de vakantie, maar die nemen we nou gratis mee. Maar is het voor u bijzonder om de koning en de koningin te ontmoeten? We hebben ze nog nooit voor kort bij ontmoet, dus dat is wel leuk. Ja. En wat verwacht u ervan? Ja, wat verwachten we dan? Ik zou het niet weten. Gelukkig zijn wij het ook. Als zij gelukkig zijn met u het ook, dat is heel mooi. Nee, ze zijn hier altijd op een hele ongedwongen manier op de eilanden. En ik heb ze vanochtend gezien. Volgens mij zul je dat dadelijk ook weer zien. Ja. Ik hoop het dan. Ja, nee, maar ze zijn heel relaxed en ook naar alle mensen toe eigenlijk. Ja. We gaan kijken, we wachten het af. We wachten het af. Oké. Dank u wel. We zijn blij dat we koning hebben. Ja. Nou, dat is heel mooi om te horen. Ja. Niet anders. Goed. Bent u koningsgezind? Ik heb geen hekel aan ze. Ze zijn hier altijd, ik vertelde het al in een eerder gesprek, redelijk ongedwongen hier op de eilanden. Wat verwacht u ervan? Dat ze inderdaad ongedwongen een praatje eventueel maken. En, ik vind het super fijn dat Amalia gewoon
er zelf kan zijn hier. Want Ja, dat want vind dat is het wat we in Nederland gehoord hebben, dat ze daar niet vrij rond kan lopen. Hier kan ze gewoon vrijelijk rondlopen. ja, nee, dat vind ik echt heel fijn voor haar. Dus, Volgens mij is ze ook aan het genieten van de reis. mooi zo. En ik hoop dat ze een vriendin of iets bij zich heeft, want dat lijkt me ook wel gezellig voor haar. Lijkt me leuk voor een 18-jarige om het daarmee te delen. Dan zit je maar met je ouders. Niks bij ook. Al zijn dat vast ook hele aardige mensen. Denk ik. Dat weet ik wel. Hey, we gaan het zo dadelijk allemaal zien. Veel succes en geniet ervan. Dat gaan we zeker doen. Dankjewel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.